Kijk eens een oh ja, ik is ook geïnviteerd naar die party toe. Is mijn invitation? Ja, en hier is mijn invitation. Die denkt hij is getraind die Uncle Vicky, maar hij praat kak, zeg jou. Hij traint niet meer mensen, niet jouw poes. Je kan hem zelf zijn phone-nummer zo op. Kijk maar. Wat de kak nou hier, man? Die man zei hij is getraind die Uncle Vicky, maar Uncle Vicky traint niet meer mensen, niet. Wie de fuck hij wil eens Uncle Cedric voor trainen, maar dat die man beklei, man. Ik het nou eet om van Uncle Vicky te phone, so jy maar vaccin moera ook kan verproef, weet je? Mijn broer kan ze. Tala, mijn broer, tala. Ja, het is maar zo'n dala, rot. Ah ja, oké, ik moet die dala. Zo, om mijn night jacket. Oké. Owens. Pika baksin met ik moest ik moer. Zeker, oké. Moer Diana. Daar, Diana. Top baksin. Tala, mijn broer. Zeker, oké. Oké, laat ik het doen. Os, hold het. Slaat je onderste baksteen na ja. Ja, die onderste baksteen na ja. Ik altijd zo week. Weet je, we gaan nou hier, we gaan daar nou hier aan. Ik moet die dan chat. Sandra Poes. Ik ga nooit de kant doen niet meer. Onderste baksteen. Hij is met Vendemmer, niet die onderste baksteen. Vendemmer. Ja, die onderste baksteen na ja. Geloof in jou Vendemmer. Doe het. Ja, doe net. Ik mijn schommelhand gebruiken. Mijn schommelhand zal het kan doen. Os Pagamisa! Ja, vind ik kan het doen, mijn broer. Ja, weet. Jo, mijn broer is befokt, jong. Ja, dat is die nee. Ja, gezien die kak. Oké. Hij is getraind die Uncle Vicky. Ons is convinced. Oh ja, dat zie je, Nijers. Een koffie je getraind, joh, nee. Kom aan. Ons doen net als kill die Nijers. Kwaai lapis. Dank jullie, Thijs, kwaai. Die nee? Als kwaai een baksteen net te prik. Maar ik zal voor jou prik. Poes, neer. Wat? Die slangen niet gras. Poes. That's it. Is Van Damme en dat is die nieuwe mannetje van Slangen in Gras. So oké mensen, als jullie meer Slangen in Gras willen, like, subscribe, punch that like button and follow Duck Dolly all over Facebook, YouTube and TikTok for more Slangen in Gras. That's how we do it. Love, peace and chicken grease.